bij onze Valentijn special. Wie is jouw Valentijn of wat voor cadeaus krijg jij? Het zijn allemaal vragen die hopelijk voor jou aankomende zondag 14 februari beantwoord worden. Maar wat vinden de meeste mensen eigenlijk sowieso van Valentijnsdag? Nou, ik vind het eigenlijk een beetje commercie. Ja, het is natuurlijk wel een mooie tijd. Om met je geliefde door te brengen dan. Ik vind het eigenlijk weer een beetje een bij iets, maar ik vind het wel gezellig. Je moet gewoon elke dag lief zijn voor elkaar. Precies. En wat is eigenlijk het eerste wat bij jou opkomt als je denkt aan het woord Valentijnsdag? Liefde. Nou, vooral hartjes, liefde, bloemen, rozen, cadeautjes, chocola. Date. Rozen. Maar ja, die krijg ik niet, denk ik. Bij Valentijnsdag? Liefde. Ja. Oh, mooie rozen. Er zijn natuurlijk ontzettend veel romantische dingen die je kan bedenken. Maar wat staat er eigenlijk bij jullie op het programma? Eten. Chocola eten. Niks, denk ik. Gewoon uit dierentuin. Nou, het eerste krijgen ze om buiten bed wil ze niet. Dus dat wordt beneden gewoon een eitje en alles erbij. Nee, maar we doen er wel aan, maar ja. Hebben we nou iets zo stoms gekocht? Oh, wat vertel. Nou ja. Kijk, we hebben alles. We hebben alles, maar we hebben een boemer. Voor onze hond. En voor onszelf. Heel het jaar door toch leuke dingen. Dus. Ja, precies. Hij mag keertjes bakken met ons. Hij mag keertjes bakken met haar. Ja. Nou, spectaculair. Maar wie is nou jouw ideale Valentijn? Oma. Jij moet altijd vertrouwen zijn. Onder meer? Ik weet het ja, niet. Ja, vooral het innerlijk. Hij moet ook wel een beetje knap zijn, maar ja, dat is niet het belangrijkste. Ja, wel spontaan. Spontaan grappen. Maar uiterlijk maar niet zo vaak. Nou, knap. Gewoon een normaal vrouw die gewoon normaal. Gewoon lekker alles doet. Gewoon weet je, niet zitten zeiken over dingen. Dan ga ik maar hard op zoek naar mijn Valentijn. Nou, Kaylee, hoor je met mijn verkering?